bieden. Ik heb iets te betekenen, meer dan enkel rekenen, meer dan maar een baan. De universele mens, zo wil ik zijn, dat is mijn wens, meer dan enkel centen. Ik hoop dat het een ontzettend leuke club is, dat we het weer met z'n allen gewoon doen. Ik denk nooit van, ik speel dan de hoofdrol van, ik moet goed zijn. Nee, het moet met z'n allen goed zijn. En nu ik al weet hoe de muziek en de teksten zijn een beetje, dan heb ik daar echt het volste vertrouwen in. Dat het heel mooi is. En er zit een hartstikke mooi liedje in over Niemand Zegt. En dat is zo raak. Het gaat zo over Drenthe, die echt niet alles uitspreken wat ze werkelijk voelen. En die houden dat maar een beetje... Nou, hou zeg maar een beetje gedijst. En dat is een prachtig liedje. Dat mag het nieuwe volkslied van Drenthe worden. Hooguit zegt er iemand dat kon minder. Hooguit zegt er iemand niet verkeerd. Daar blijft het verder bij. Geen mooi praterij. De muziek is prachtig, dat vind ik echt heel erg leuk. En het is ook nieuwe muziek, dat is ook altijd een leuke uitdaging. En dan komt er straks ook nog een orkest van 60 man die het gaat begeleiden. Dat is, ja, het is een enorme luxe en een feest. Dus jouw Rolina, dus jouw Johannes, wordt de liefde nooit verklaard. Een tekst die ons ook persoonlijk heel geraakt en wat wij dus herkenden, want wij komen uit Drenthe, dus we hadden daar direct een gevoel bij. Het was een liedje wat heel snel klaar was. Mm-hmm. En ik denk dat ik het misschien ook wel een van de mooiste liedjes vind. Wat voor mij een hele interessante invalshoek is, is dat sommige mensen associëren Drenthe met armoede, paupersparadijs. En dit gaat echt over de rijkdom van Drenthe, over... hoe mooi Drenthe is en de cultuur die daar is en de rijkdom, vond ik heel interessant. Aan Drenthe.